ben Bo en super leuk dat jij kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. Vandaag heb ik voor jullie een muesli Q&A. Ik ga vandaag de meest gestelde vragen beantwoorden over muesli. En je kon deze vragen stellen via mijn muesli account @xbo. Ik wil iedereen die de vraag heeft ingestuurd heel erg bedanken, want ik heb meer dan 3000 vragen binnengekregen. Echt, wow, dankjewel. We gaan snel beginnen met de video, dus je zeker weten een duimpje omhoog. Vergeet eronder ook niet te abonneren en let's get started. Vraag nummer 1. Vraag nummer 1 is, waarom ben je begonnen met muesli? Ik ben eigenlijk begonnen met muesli doordat heel erg veel mensen begonnen met muesli. En ik zag steeds meer mensen in mijn omgeving en in mijn klas muesli doen. En ik dacht eigenlijk van, ja, wat is dit? En ik wou het ook wel een keer eens proberen, dus daarom had ik het gewoon gedownload. En ik weet nog zo goed de allereerste dag dat ik muesli had gedownload. Ik ging dat dus proberen, dus ik pakte gewoon een liedje uit de top 40 of zo. Dus ik zat daar en ik snapte niet hoe mensen dat deden. En ik filmde gewoon mijn muesli's in normaal. Je hebt normaal, snel, slow-mo, alles. Dat weten jullie wel. En ik snapte gewoon niet wat ze deden of hoe het werkte. Ik snapte het niet. Dus ik ging wat tutorials op YouTube kijken, wat aan mensen vragen. En toen snapte ik steeds meer wat van muesli. Toen ontdekte ik ook dat je muesli's uitgelicht konden worden. En dat je dat dus op de homepagina werd geplaatst. Dat je heel veel likes dan kreeg, heel veel volgers erbij kreeg. En zodoende ging ik eigenlijk steeds meer aan de slag. En vond ik het ook steeds leuker. Vraag nummer 2. Wat is je grootste blooper op muesli? Nou, de mensen die mij volgen op muesli weten dat ik best wel vaak bloopers heb. Ik begin ineens te lachen. Ik begin ineens te lachen met vriendinnen. Ik val echt... Er gebeuren al de meest rare dingen op mijn muesli's. En nu gaan we samen kijken naar een blooper die van 2 weken geleden was. En ik viel echt heel erg hard. Ik heb nog steeds een blauwe plek. Maar we gaan gewoon even kijken. En als je op het einde ziet vallen, dan snap je ook wel dat ik daarvan een blauwe plek in over heb gehouden. Het was dus zo, ik had bijna 300.000 volgers gehaald en ik was zo blij en ik dacht echt van, oh my god, nog maar, volgens mij moest ik nog 200 of zo, dus ik was super blij. En ik ging dus in die muesli springen. En het was niet eens een muesli die bedoeld was om te posten of zo, maar ik vond het gewoon een leuk liedje en dan sla je meestal zo op. En ik zat daar en ik dacht echt van, oh my god, want ik sprong. En op de een of andere manier ving ik mezelf niet op of zo, dus ik gleed echt gewoon op de grond. En ik viel super hard en het is super gênant, maar ik heb echt een blauwe plek op mijn grond nu. Heb je liever 1 miljoen muesli fans of 1 miljoen YouTube abonnees? Dan kies ik denk ik toch voor 1 miljoen YouTube abonnees. Want meestal zijn YouTube abonnees actiever dan muesli volgers. Want muesli volgers worden sneller inactief. Dus ik zou dan kiezen voor 1 miljoen YouTube abonnees. Want daaruit kan je ook weer heel veel volgers halen op muesli. Dus dat zou ik zeker weten doen. De volgende vraag. Wat is je meest gelikte muesli? Ik denk dat ik het weet. Ik ga even naar mijn muesli toe, want het is namelijk een future van ongeveer 1,5 jaar, 2 jaar geleden. Ik ben eindelijk bij mijn muesli aangekomen die de meeste likes heeft behaald. En dit was echt heel erg lang scrollen, want deze muesli staat bijna helemaal onderaan. En ik heb echt meer dan 2000 muesli's, dus het was heel ver scrollen. Maar ik heb hem gevonden, hè. Dit was dus een muesli en het was een comedy muesli en die was in die tijd gefutured. Er is nu een storing op muesli waardoor er nu geen future teken bij stond. Maar die komt vast wel weer terug. Deze muesli heeft 134.000 likes gehaald en ik vind het ongelooflijk veel. We gaan snel door naar de volgende vraag. De volgende vraag is, wat deed je toen je gekroond werd? Nou, het was dus zo, ik wilde heel graag voor het einde van 2016, dus voor 2017... wilde ik heel graag een kroontje op muesli. En ik had toen ongeveer 30.000 volgers, denk ik. En ik ben toen op 27 december 2016 gekroond. En het was gewoon een basic dag. Ik was op mijn ouders werk, want het was na tweede kerstdag volgens mij. Of nog een dag daarna. En we waren aan het opruimen. En ik keek ondertussen even op mijn telefoon. En ik zag ineens zo'n melding van iemand die zei, oh my god, Bo, je hebt een kroon. Dus ik dacht, joh, die maakt gewoon een grapje. Maar ik ging toch naar mijn muesli toe. En toen stond er ineens een kroontje en ik dacht echt van, oh my god. En ik was zo blij. En mijn volgers gingen toen super hard. En ik dacht echt, oh my god, dit kan niet waar zijn. Ik haalde toen echt binnen 3 dagen de 100k. Dus ik haalde gewoon in 3 dagen 70k volgers extra erbij. Niet normaal en ik was echt heel erg blij. De volgende vraag is best wel een serieuze vraag. Iemand vraagt namelijk, wat doe je tegen haatreacties? Nou, mocht je ooit een haatreactie krijgen, dan kan je het best gewoon verwijderen en die persoon blokkeren. Dat doe ik namelijk altijd.
Mocht ik een keertje een haatreactie zien, dan verwijder ik hem meestal direct. En blokkeer ik die persoon ook direct, want heel veel fans van mij die altijd super lief zijn, die gaan dan helemaal op die haatreactie reageren van hou je mond dicht, doe normaal, zo, dat is helemaal niet waar. En dan komt er een hele ruzie in de comments en daar heb ik nooit veel zin in. En meestal blokkeer ik dit soort mensen gewoon, dus ik ga er geen tijd aan besteden verder, maar ik laat gewoon van ach, laat maar zitten. Ik kreeg namelijk altijd heel veel lieve reacties op mijn musicals en daar ben ik ongelooflijk blij mee. En dan heb ik altijd zoiets van, nou, die ene haatreactie, ja, dat boeit me niet. De volgende vraag wordt echt heel vaak aan mij gesteld via Musical.ly. Het is namelijk, welke app gebruik je voor slow motion musical.ly's? Ik gebruik voor mijn slow motion musical.ly's altijd de apps VideoStar en iMovie. Mocht je nou tutorials willen zien van slow motion musical.ly's die ik heb gemaakt. En dan heb ik het over de twin transition, over de clone transition, over gewoon een basic slow motion musical.ly. Dan moet je even de afspeellijst van musical.ly checken in mijn beschrijving. En dan kan je daar alle musical.ly tutorials terugvinden. De volgende vraag, heb je nog tips om beter en bekender te worden op musical.ly? Als eerste wil ik even zeggen, begin nooit musical.ly of YouTube of een ander social media platform omdat je bekend wil worden. Want dit is geen goede insteek. Je moet ergens mee beginnen omdat je het leuk vindt. En het is ook de reden geweest dat ik ben begonnen met musical.ly of met YouTube, omdat ik het gewoon heel erg leuk vond. En een tip is zeker weten om gewoon actief te zijn en regelmatig wat te posten. En hiermee bedoel ik sowieso elke dag een video of sowieso een paar dagen in de week een video. Ook is het erg belangrijk om hashtags te gebruiken. En hiermee zorg je ervoor dat meer mensen jouw video's zien. Dat je video sneller meer likes behaalt, dat je sneller trending gaat en dat je misschien zelfs wel een future krijgt. En tot slot is het natuurlijk heel erg belangrijk dat je vooral jezelf blijft op musical.ly. En hoe langer je bezig bent met musical.ly, hoe meer je oefent, hoe beter je wordt. En eigenlijk is het gewoon een kwestie van tijd, geduld, veel posten en vooral jezelf blijven. De allerlaatste vraag alweer. En de allerlaatste vraag is, wat voor soort musical.ly vind jij het leukst om te maken? En hiermee bedoel ik comedy, lip sync of iets anders. Ik vind zelf slow motion musical.ly's het allerleukste om te maken, omdat ik hier heel veel tijd in kan steken. Ik kan het heel erg perfectioneren en er heel veel leuke dingen aan doen. En daarom kies ik slow motion musical.ly's. Maar ik vind lip-sync musical.ly's ook heel erg leuk. Dit was weer de video. Vond je me leuk? Doe dan zeker weten een duimpje omhoog. Vergeet hieronder ook niet te abonneren. En wil je meer musical.ly video's van mij zien? Dus bijvoorbeeld tutorials of andere video's? Kijk dan even naar de afspeellijst in de beschrijving. Ik wil heel erg bedanken voor het kijken. En tot de volgende keer. Doei doei!